In deze tijd van het jaar kan de zinnen dreigen. Krijgt de Sjoerd en Juster, maar die bewolking en dan komt hij er maar net terug in. Het past bij de maaitijd, het past bij deze tijd van het jaar, maar we gaan toch even de zinnen. Die zinnen komt er voorbij, tongetje, met een echte lentedag. Wel, joen en vannacht. Het kleurt het meer en meer op, ja, maar dan ontstaat er mist bij een temperatuur zomer bij de 3 graden heen. En er is nog altijd net volle wind, zwak, heel goed matig, maar houdt maar op een zwakke wind uit westelijke richtingen waai. En die mist kan opplakken tegen het zoekwijzen, dus dichte mist. Nou, dan zetten we terug naar morgen. Dan beginnen we in de maandtijd met de kans op mist. Dan komt die bewolking weer en dan is het wachten op de zinnen. En die zinnen maakt het morgen wat meer kans. Dat zullen we dan vooral in de midden wijzen maken, dat hij er op een soort plakken terugkomt. Maar ik jou geen garantie. De temperatuur die luidt morgen zo tussen de 8 en de 10 graden. En via dus een zwakke, matige wind, nee, die komt uit westelijke richtingen, letter wat uit verskaarde richtingen. Dan naar de joentijd en de nacht op een mist of dichte mist en dan fruitje, naar een tongetje. Maar iets warmte, 14, 15 graden en de zinnen er flink bij. Ja, ik heb een prima dag op vrijdag, zo'n 12, 13 graden en op sneeuw is het meest bewolkt, maar zo'n 10 of 11 graden. En dan hebben we in de nacht kans op reën. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.